Thank you.
And then, over the turbid waves, there came a terrifying noise, because of which both shores began to tremble. Thank you.
alla giuso una pegola spessa che inviscava la ripa d'ogne parte. Mi vedea lei, ma non vedea in essa mai che le bolle che il bollor levava e gonfiar tutta e riseder compressa. E vidi dietro a noi un diavol nero correndo su per lo scoglio venire. Ai, quant'egli era nell'aspetto fero e quanto mi parea nell'atto acerbo, con l'ali aperte e sopra il piede leggero. Dalla sembianza lor che era non buona. Diceva l'un con l'altro in sul groppone e rispondì e sì, sì, fa che gliela cocchi. Disse a noi, più oltre andar per questo scoglio non si può, però che già c'è tutto spezzato al fondo, l'arco sesto.
con te, Rudy Carte pazzo, e pazzo, e... Thank you.
Zijn verkoren beeld en het menselijk geslacht te smoren in zijn wieg. Men weet is Adam. En zijn afkomst te bederven.
Ik weet dat hij naar lijf en ziel met zijn nakomelingen vergiftigt. Nimmer zal ten zetel in het ring waaruit men ons verstiet. Natuur zal van die slag het ijsstuk schiet.
laat heel de wereld vrij van Adams erven kringelen. Zoveel vermachte lust, een mond vol appelsaap. De beelden vormen God. Zag het wanschepsel aan en riep. Oh,
venia la mala striscia, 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 striscia. Thank you.
soavi le tue carezze, sorella mia sposa. Oh,
Oh!
Ik heb het over 100 jaar terug. Florence was toen nog vredig, sober, kuis. Je had nog geen gouden armbanden en halsketting. Je had geen dure kroontjes. Je had geen centuren die meer opvielen dan de mensen die ze droegen. Florence had Rome bijna overtroffen in wilde. Maar zo even snel weer even van raken. Ik denk dat het veel beter zou zijn dat de mensen op wie ik het heb niet in de stad zouden wonen, maar ergens daarbuiten. Zodat we niet zoveel last hadden van de stank. En die proleet van een Aguglione. En die andere uit Senja met zijn scherpe oog. Altijd open voor oplichterspraktijken. Het mixen van bevolkingsgroepen is altijd het begin geweest van geestelijk verval. Zoals je ziek wordt als je je volvreet met allerlei verschillende soorten voedsel. Eén blinde stier struikelt eerder dan één blind schaapje. Eén stiletto snijdt sneller dan 5 messen. Ik heb gezien hoe de Oekies en de Catalinis, die Filippi, de Ornani, totaal zijn weggezakt. Illustere families. Maar ik heb ook de Soldanieris gekend en de Ardingis, de Bostikis. En niet te vergeten de families Della Sanella en Della Arca. Toen ze nog de absolute macht bezaten. Al vele jaren. Daar, in de buurt van de poort. Waar het nu een ongelofelijke rotzooi is. Criminaliteit alom, kortom een zinkend schip. Daar woonde in de tijd de Ravignanis. Maar Count Guido van afstand. En niet te vergeten, al diegenen die de naam van de Great Bellinzone aannamen. De Della Presses wisten al hoe je macht moest gebruiken. En Calicayo, die had al tafelzilver ingelegd met diamanten. Groot waren ook de Pili's met hun hoge koninklijke onderscheiding. De Sacchetti's, de Giochi's, de Vivanti's, de Barucci's die echt grote zaken deden. En dan de familie van de Calfucci-dynastie, de Arrigucci, de Sizzi's. Allemaal hoge banen op de ministeries. Dat nieuwe, onbeschofte geslacht, die clan. Die een draak wordt voor wie de stad ontvlucht, maar een lammetje voor wie hem zijn tanden of beter zijn geld laat zien, die was al in opkomst. Ach. Hoewel nog van lage kom af, zo laag dat Ubertin Donato niet erg in zijn schik was, toen hij aan een van die dochters werd uitgehuwelijkt. Rond die tijd waren de Caponsacci's vanuit Fiesole al naar het marktplein afgedaald, de Guidi's en de Infancati's. Die werden wat je noemt. Goeie burgers. Maar haat je naast ze niet. Want jouw leven zal zich veel verder in de toekomst uitstrekken dan de straf voor hun kwaadaardigheid. Vermijd de leugen. Laat ze krabben aan de eigen schurft. Iedereen die een slecht geweten heeft of in zijn broek scheidt zal schrikken van wat jij te zeggen hebt. Jouw schreeuwen zal woeden als een storm. Niet hevig slaan op de hoogste toppen. En dat zal je niet weinig roem bezorgen. Hier op de berg, of in het diepe dal van de hel, zijn je alleen beroemdheden getoond. Want het publiek is niet geïnteresseerd in het duister of het onbekende.